Stik met je McDonald's! Stik met je McDonald's! Vandaag gaan we naar een aantal grappige video's kijken en moeten wij proberen om niet te lachen. Smash eventjes op die like als je denkt dat het mij niet gaat lukken. Ik heb er ook een hard hoofd in, maar here we go. Nou, hier hebben we de eerste video van de dag. Ik heb niet gelachen om deze video, dat is gewoon zo. Maar hij is wel lachwaardig, moet ik zeggen. Want dit is gewoon echt hartstikke dom. Straight face, Clonnie. Eating with the fam. Epic. Was dat een lach? Dat was geen lach. Nee, dat was geen lach. Maar wel heel bijna. Je hebt hier zo de coole gang. Yo, this is my gang. Me and my mates. Choo, choo, choo. Peace, peace. En dan heb je deze guy. Het is wel, ja, het is wel grappig. Hoe die gast ook achteraf kijkt. Yo, dude. Serieus? Dit moet onze coole gang-introductie zijn op TikTok. Ik denk dat hij hierna wel echt uit de vriendengroep is gekikt. Skateboard. Gaat een zieke trick doen. En de trick is gewoon T-pose. Hoe kom je er ook op? Ja, deze is heel erg goed. Mevrouw bij de McDonald's. Tegen prullenbak volgens mij. 6 kipnuggets. Met barbecue saus. Ja, heel fijn. Met kroket zonder saus. Hallo. Heb je het? Heb je het? Waarom geeft hij geen antwoord? Weet ik niet. Ah, die guy die weet het ook gewoon. Weet niet. Ik weet het echt niet. Even lachen voor de camera. Geef antwoord. Dat vind ik niet normaal. Ik ook niet. Wat een asociale. Stik met je McDonald's. Stik met je McDonald's. Stel je voor, er zou gewoon een man uit de prullenbak komen. Stik met je McDonald's. Wow. Ik vraag me dan ook af, hè. Oh ja, trouwens, de Mac staat hier op de achtergrond. De McDrive is daar. Ze staat nog op de weg of zo. Hoe kan dat? Oh, dat is nog erger. Ik dacht, dit is de McDrive, maar er is ook een prullenbak. Ik weet niet waarom een prullenbak zou zijn in de McDrive. Maar nee, de McDrive is daar. De hele Mac is daar. Maar waar rijdt ze hier nou ook heen? Nu is ze er klaar mee. Dan rijdt ze weg. Ze is dan nooit bij de Mac geweest. Oh, nee. Jammer. Jammer. No. Ik had gehoopt dat die aap zo zou doen. Dat zou zo legendarisch zijn. Maar dat kan niet. Dat is zonder CGI niet mogelijk. Ik zie het eerste frame van deze video en ik heb al heel veel vragen. Ten eerste, waar is de trekker? Of is dat dat dingetje? Ten tweede, ja, waar is de loop? Waarom zit deze kogel achterstevoren? Dat hoort volgens mij niet. Waarom heeft dit pistooltje een scope? En waarom is het ook deze configuratie? Is dit een soort DIY pistool? I say, they lack. Damn! Because with a 3D printer, you can pretty much make anything awesome. Oh, volgens mij is het echt zo'n Amerikaans ding dat je geforceerd in een core moet op de middelbare. En waarom heeft deze vrouw een Nerf gun? Oké, ik had niet verwacht dat ze het zo snel zou doen. Dit is echt Eagle Eye Vision. Deze vrouw is ex-militair of zo. Alright, well, happy new year, guys. Damn. Hij gaat me opeten volgens mij. Eat too much and you'll get sick. Shrimps are pretty rich. Wat is dit? Waarom zijn deze hamsters zo schattig? Hier, deze guy probeert eten te stelen. En die is er gewoon klaar mee. Bam! Opa met Scrabble. Doet yeet. What's a yeet? Yeet!
ik zie het al. Ja, deze guy wordt een rugby speler of zo. Zo, wat een Superman! Ja, je verwacht hem. Je verwacht hem. Van miles away. Maar gewoon hoe hij het doet. Kijk deze pose. Hij is echt 3 of zo en hij is nu al een superstar. Dit is een handsome man die ons gaat uitleggen hoe je je parfum moet doen of zo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yo Jeremy, check out this lighter trick. Oké. Niet heel accuraat. Wanneer zeg je tegen iemand... Yo, check deze aansteker truc. Dat zegt niemand. Het enige trucje dat je kan uitvoeren met een aansteker is... Zo, je vinger er doorheen halen of zo. Ik weet niet. Beetje goofy video. Niet een fan van. Niet gelachen. Deze honden. Jeetje. Wat? Oh ja, ik weet het al. Nee, ik ga hier niet om lachen. Ik weet het al. Je kan het ruiken. Ja. Het is heel grappig dat het hem gewoon niet lukt. Yo! Wait, what's this? Dit gebeurt er wanneer wait, je... House? Gaat hij zijn huis zoeken? Right here. Dat had ik niet verwacht. Dat had ik niet verwacht. Ik wou net zeggen, dit gebeurt er wanneer je mensen power geeft. Oh, meteor? Wait, where's my house? Ja. Right here. Het is gewoon grappig. Die kan je zo makkelijk maken, maar ze zijn gewoon altijd grappig. Dat is gewoon zo. We are sinking. We are sinking. Hallo? Bro. This is the German Coast Guard. We are sinking. We're sinking. What are you thinking about? Wat? Nee, hoezo stopt hij daar? Dat kan je niet maken. Wat? Oh, nee. Doe het niet. No! Hij was wel heel perfect, moet ik zeggen. Op dat kale koppie. Dat geluid ook. Oh. Hebben jullie ook door dat ik het echt compleet heb opgegeven, die challenge? Ja, het is gewoon zo. Dat is bij iedereen zo, volgens mij. Aan het begin doen mensen nog helemaal hun best. Maar op een gegeven moment wil je gewoon lol hebben. Ja, dat is echt iets wat je in Mario Kart doet. Weet je wel, dan ga je van een ramp af. En net voordat je eraf gaat, dan druk je op de trigger. En dan doet Mario zo'n wow! Druk eventjes op die like als jullie er meer van willen zien. En dan zie ik jullie bij de volgende video later. Stik met je McDonald's! Stik met je McDonald's!